meneer en mevrouw. Goedemiddag. Goedemiddag. Wat een bijzondere fiets hebben jullie. Ja, zo zie je ze niet vaak. Wat is dit voor fiets? Een zit-lig-tandem. Waar komen jullie vandaan? Oorspronkelijk uit Leidschendam. Maar vandaag niet hoor. Nee, vandaag hebben we ergens gekampeerd. Bij in de Veren. buurt van Veren. We fietsen een rondje Nederland, buitengrens. Een rondje Nederland buitengrens. Ja. Nu zitten we ergens hier op deze route. Dat stuk wat we nu fietsen, dat gaat naar Venlo. En hoe lang zijn jullie al onderweg? Even kijken, 3 dagen, 165 kilometer. En hoe lang gaan jullie nog volhouden? Zolang we zin hebben. Dat is makkelijk genoeg. We hebben de tijd. Nou, het is gewoon een tandem met een stoker en een machinist. In dit geval zit de stoker voorop en de machinist achterop. Het verschil met een traditionele tandem is dat we kijken over elkaar heen. En dat is eigenlijk meteen ook het belangrijkste. Wat hebben jullie met Zeeland? Wat hebben wij met Zeeland? Ja, niet speciaal, maar wat we nu ervan gezien hebben, we komen uit Leidschendam, valt reuze mee. We hebben eigenlijk 3 dagen door de bossen gefietst. We hadden lange rechte dijkweggetjes door eindeloze weilanden. Maar het is prachtig, het is heel afwisselend. En doen jullie dat vaker, fietsvakanties? Ja, heel vaak, heel veel. En waarom op de fiets? Gewoon omdat we het leuk vinden. Want, we hebben een caravan, maar we vinden fietsen gewoon heel leuk. En dan fietskamperen. 3 weken op zo'n kleine ruimte met elkaar. Nooit ruzie? Nou, nee. Het stelt wel hoge eisen aan de relatie, zal ik zeggen. Maar we zijn niet gisteren begonnen, dus dat komt wel goed. Nou, tot ziens! Doei! Goeiedag meneer en mevrouw, waar komen jullie vandaan? Uit Haarlem, Heemstede. En helemaal op de fiets naar Zeeland? Nee, we zijn hier met de caravan en we zitten hier op een camping In Baarland. in Baarland. En hoe bevalt het om hier te fietsen? Eindeloos. Eindeloos. We genieten iedere dag. En het weer werkt mee. En het landschap werkt mee. Dus wat willen wij nog meer? Wat is er zo mooi aan Zeeland? Nou, ik vind de wijsheid, de dijken, vooral de Westerschelde, daar ben ik heel gecharmeerd van. En waarom? Omdat ik vroeger gevaren heb en daar dus al die vrachtschepen en grote tankers en het allemaal ziet langskomen. Dat vind ik heel leuk. En we zijn net bij een boer geweest, die had een prachtige vijver. En toen zeiden we, wat een mooie vijver heeft u. En toen zegt hij, nou kom maar even kijken. En toen kregen we nog een hand kersen kregen we toe. Maar dat was ook heel erg leuk. Wat betekent fietsen voor jullie? Heel belangrijk. Ontspanning. Ja, dat doen we thuis ook veel. En dat doen we hier natuurlijk ook veel. We nemen altijd de fietsen mee. Want je ziet veel meer. Er zijn veel meer leuke paadjes waar je met de fiets langskomt, waar je met de auto niet mag komen. En dat gaat niet zo snel. Dus dat is echt genieten. We zijn eerst bij Goes geweest en daar de boel bekeken. En toen spraken we een meneer en die zegt, oh je moet naar de Zak van Zuid-Beveland gaan. Dat is mooi met die dijkjes, daar moet je naartoe. Toen hebben we onze spulletjes gepakt, zijn we hier gekomen en we hebben er geen spijt van. We genieten. Ja. Tot ziens! Tot ziens. Goeie reis! Deze uitzending is mede mogelijk gemaakt door de provincie Zeeland en het Europees Landbouwfonds voor Plattelandsontwikkeling.